vriendjes, ik ben Rick van Serpent Gameplay en welkom bij een nieuwe aflevering van Tomb Raider 2013. Deze serie liep in 2013 toen deze geniale game uitkwam. Toen eindigde ik, zeg maar, in iets van aflevering 6 bij een boss fight. Toen zei ik, hey, tot de volgende aflevering. Om vervolgens de game anderhalf jaar lang niet meer te spelen. Er zijn mensen die anderhalf jaar lang op deze aflevering hebben gewacht. En hier is hij dan. Speciaal. Oh my god, deze man! Oké, het is een man met een schild. Hoe dood je een man met een schild? Als hij uit zijn dekking is. Oké, het viel mee. Ik dacht dat dit de beste boss fight ooit was. Als je hier anderhalf jaar op hebt gewacht, het spijt me. Aan de andere kant, ik had net wel 69 salvage in beeld. Daarom wilde ik even deze salvage niet oppakken, want nu heb ik 89. Verschrikkelijk. Welkom terug bij Tomb Raider 2013. Ik begrijp, in 2013 was die titel cool. Want zeg maar, het was de nieuwe Tomb Raider uit 2013. Nu ziet het er vet lame uit. Hey, welkom bij de Tomb Raider die 2 jaar geleden nieuw was. Maar we gaan hem alsnog spelen. Het is een fantastische game. Ik raad je zeker aan de eerste paar afleveringen te kijken. Ik zal even een linkje in de beschrijving plaatsen. De eerste aflevering staat op Banjo Town. En de andere afleveringen staan gewoon lekker op mijn eigen kanaaltje. Dus veel kijkplezier. We gaan weer lekker deze game spelen. Er is niet heel veel informatie om bij te vullen. Ik ben Laura. Ik weet, het is eigenlijk Laura. Lara. Maar ik ga de rest van de serie Laura zeggen. Om mensen helemaal de tering in te irriteren. Dus vanaf nu heet ze Laura. Ik ben Laura. En... dat was het wel. Ik ben Laura. Meer hoef je niet te weten. Dus even kijken hoor. Wat voor perks gaan we allemaal kopen? Je hebt namelijk allemaal leuke dingetjes die je kan leren. Dit heb ik allemaal al geleerd. En dit kan ik nog niet kopen volgens mij. We gaan even iets met vechten leren. Wat willen we doen? Wat willen we doen? Wat willen we doen? Dat mag ik allemaal nog niet kopen. Ik ben nog niet cool genoeg om wat te kopen. Nou, dan gaan we toch lekker naar het mesje toe. Je kan meer damage, jij kan meer schade nemen. Dat vind ik wel fijn. Meer damage nemen voordat je doodgaat. Dat kan in principe wel van pas komen, denk ik. Cool game. Dankjewel daarvoor. Ik denk dat mensen actie willen zien. Sommige mensen denken nu misschien, what the fuck is deze game? Dan moet ik ze overtuigen dat het leuk is. Het is best leuk. Ik ben een meisje. Dat is ten eerste al leuk. Altijd een meisje willen zijn. Met een pijl en boog. En die moet je door mensen hun hoofd heen jassen. Nou, niet de pijl en boog, maar de pijlen. En ze heet Laura dus. Vanaf nu, Laura. Niet Lara. Ik wil het nergens lezen of zien. Laura. Misschien dat ik ook zo'n beschrijvingverhaaltje heb gemaakt, anderhalf jaar geleden. Dat daar nog Lara in staat. Ik zal hem copy-pasten naar deze video en er Laura van maken. Dankjewel. Oké dan. Verder doet deze game altijd een beetje denken aan Uncharted. Omdat het heel veel van die momenten heeft dat je moet lopen terwijl achter je alles instort. Dit is awesome. Hier, heb je al meteen een idee waarom deze game awesome is. Op de kop, schietscènes. Wow, er komt een man op me afgerend met een wapen. Dat kan. Ik zal mezelf eventjes losschieten. Oh shit, dat zit er achter me aan. Het lijkt wel een helikopter, joh. Is het een helikopter? Oeh, ik denk, hey, touw, pijl, touwpijl. Wauw, Lara, Laura, Frits. Oh, wat bedoel ik? Moet ik doen? De game doet een beetje raar. Er staat press A to pick up en shoot rope arrows, maar ik schiet niet de rope arrows. Dat is heel raar. Hallo? game! De game doet heel raar. Linkermuis op rechtermuis op niks werkt, man. Oh, wacht, je moet middel mouse button doen. Oké, dan. Hoppakee, ik had zo dat torentje naar beneden. Ik moet zeggen, dat was cool. Even kijken, wat hebben we nu allemaal? We hebben een pijl en boog, waar ik natuurlijk altijd mee speel. Shotgun, waar ik niet altijd mee speel. En dan wat andere troep. Oh shit, ik wou net die man headshotten. Oh, die gast heeft een vuurpijlenboogding. Sterf, man! Oké, daar zitten ook nog wat gemene mensen. Weet je wat we hier doen met gemene mensen? We halen eens een torentje naar beneden. Hoe switch ik naar zo'n... Wacht, dan moet ik gewoon de pijl en boog pakken en dan middle mouse button schieten, ja? Cool! Ik heb dus nu de nieuwe functie om torentjes te slopen. Dat is echt awesome. Geef toe, dit is de nieuwe leuke manier om mensen dood te maken. Yeehaw! Oh, je kunt eens een dekking stelen. Ik steel je dekking en ik maak een headshot. Oké, dan. Nou, ik denk dat iedereen wel dood is. Nou komt het leukste gedeelte. De dode lichamen doorzoeken voor geld. Ik ben dol op geld. Ik ben dol op dode lichamen. Dus ik ben dol op dode lichamen doorzoeken voor geld. Oké. Voor de rest bestaat deze game dus uit, ja, mensen doodmaken en puzzelen. Dit is een beetje een mix tussen Professor Layton en Call of Duty. De beste beschrijving van deze game. Oké, wat moeten we nu gaan doen? Waarschijnlijk moeten we aan dat ding trekken. That's what she said. Eens even kijken hoor. Laura, meewerken meid. Shit, nee, daar en dan bam. Oké, dan kun je dit ding meenemen. Oh, dat ging best goed al. Oké, dan. En dan kan ik wel op springen nu, denk ik.
Wat je ook moet onthouden bij deze game, je moet zeg maar denken hoe ver kan ze springen en dat dan een keer 3 doen. Zie je? Ik dacht nooit dat ze dat gingen halen, maar ze haalden het toch. We kunnen hier nog even wat dode mensen looten voor de fans. Voor de fans van dode mensen. Dat is voornamelijk ik. Weinig kijkers die durven toe te geven dat ze fans zijn van dode mensen. Ik ben daar gewoon heel eerlijk over. Hopla! Hoe ze die sprong haalt, ik heb geen idee. Deze meid verslaat de natuurkunde op heel veel niveaus. Dit kistje, daar zitten dus allemaal onderdelen in. Salvage. Wat je daarmee kan, dan kun je je wapens upgraden. Kun je bijvoorbeeld een scoopje bouwen. Of een frisdrankhouder. Dat zijn de belangrijke dingen van de game. Oh ja, Laura kan ook gewoon 5 meter hoog springen en niet doodgaan. Omdat ze een badass bitch is. Nu weet je alles wat je moet weten van deze game. Om een leuke, plezierige... om gewoon naar je zin te hebben deze aflevering, denk ik. Ja, moet je wel raak schieten. En dan vastmaken zo. Yay, een touw! Oké, wat nu? Dit is klaar. Wat nu? Je moet dus heel goed opletten naar verborgen pakketjes met van dat spul erin. Vaak heb je dan bijvoorbeeld hier zo'n kistje staat met salvage erin. Geen idee wat die tonnetjes allemaal doen. Die kun je van mij ook pakken ofzo, toch? Met je pijn omhoog. Oh, dat dacht ik. Valt mee. We gaan even naar de overkant klimmen, denk ik. Lekker klimmen. La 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 la. Kijk dat kontje. Dat is wel best wel sexistisch. Seks. Dat is best wel seks. Mag ik weg? Mag ik weg? Gewoon even een korte vraag. Ik vind het super gezellig hier. Leuk om met je te hangen. Je paarden staat zo naar beneden en zo. Maar mag ik ook weg? Of dat niet? Hoe ga ik hier weg? Klein vraagje. Maar niet onbelangrijk. Mag ik weg? Ik ga wel weer lekker terug. Oké, dan gaan we deze kant op. Mag ik nu weg? What the fuck? Dit krijg je dus ook als je in een game 1,5 jaar niet meer hebt gespeeld. Dan heb je geen idee wat de controls zijn. Je moet gewoon op alles drukken tot ik er een keer vanaf val, denk ik. Moet ik mijn touw losschieten ofzo? Moet ik het touw losbranden? I don't know. Ik heb echt geen idee. Ik kom ook niet meer uit de Q-modus. Ja, dat ja. Hoe kom ik hieruit? Hoe kom ik los? No! Nee, echt waar. Dit is best wel irritant. Ik heb namelijk geen zin om de recording te staken. Gewoon dit doen. Nee, het moet toch een manier zijn om los te gaan van dit touw? Ik kan ook gewoon naar de overkant springen en doodgaan. Misschien moet ik dat maar doen. Maar ik kom aan deze kant ook gewoon niet meer los. Laura, what the fuck? Deze vlag kietelt me aan is. Dat mag. Maar ik wil wel los. Er moet een knop voor zijn. Fucking button mapping. Actions. Survival instinct, melee, interact. Combat. Het is geen combat. Ik wil gewoon van die touw af. Move right. Ja, ik heb alleen maar jump, roll, evade, sprint. Oh, misschien is het shift. Als het niet shift is, wat is het dan wel? Shift is ongeveer de enige knop die nog niet geprobeerd. Of het is shift of de game is kapot. Het is shift en de game is kapot tegelijkertijd. Woehoe! Oké dan. Hier is een klein hutje voor Laura en haar kutje. Dat kun je echt niet zeggen. Hartstikke vies. Ze is misschien 12 en daarna mis. Hoe? Sorry. Laura is geen 12, denk ik. Omdat ik een kenner ben van 12-jarige meisjes. Hoe de fuck kom ik daar boven? Ik wil naar boven. Dat is best wel handig als je naar boven kan, want daar zitten spulletjes. Ik zag al eerder spulletjes. Oh, ik kan dat torentje naar beneden trekken, zo te zien. Daar ben ik hartstikke goed in. Dat is een van mijn specialiteiten. Oh, voor mij moet je inderdaad vanaf daar... Oh my god, dan kun je nog een touw vastmaken daaraan. Weet je, dat ziet er heel ingewikkeld uit en zo. En dat is het ook, maar dan krijgen we vet veel spullen. Dan krijgen we echt veel spullen, kijk hè. Zo echt dat je denkt van wauw, wat veel spullen. Denk ik, hoop ik. Ja? Oeh, Rick, jij weet dingen. In ieder geval, hopelijk zijn er in ieder geval 3 mensen blij dat deze serie weer terug is. Ik vond het zelf echt een hele leuke serie. Toen op een gegeven moment, geen idee waarom ik eigenlijk gestopt ben. Soms zit ik gewoon heel erg in een game en neem ik op een dag echt 5 afleveringen op. En dan daarna denk ik van ja, laat maar. Dat kistje hebben we opengemaakt. Viel een beetje tegen. Net als de rest van mijn leven, viel het een beetje tegen. Dus het is niet erg. Ik ben het wel gewend. Hier een lekkere deur openmaken. Tjaga! Bon, hier met die deur! Fuck jou, deur! Zo. Ik geloof niet in deurenrechten, weet je. Als sommige mensen zeggen, nou, die deur heeft niks misdaan. Hij verdient een eerlijke rechtszaak. Ik heb precies van, fuck jou, deur! Bam! Oké, dan. We zijn in een glijbaan! Oh mijn god, ik ben zo dol op glijbanen. Het is fantastisch. Het is gewoon prachtig om te zien. Het feit dat glijbanen bestaan en zo. Oké, hier heb je een mooi uitzicht. Als je daar fan van bent. Oeh, een man! Yeah! Een paar explosies daar beneden. Dat is fantastisch. Oh ja, iedereen ergert zich aan Laura's Engels accent. Dat mag. Mayday, mayday. Cop
Iedere keer die radio. Oh, er is nog een piloot. We waren dus gebleven waar we begonnen. Dus we moesten de piloot zoeken. Vet lang de piloot zoeken. Werd de piloot neergestoken door de schildman. Is er dus nog een piloot? Heb je wel vaker twee piloten? Oké, hij gooit een rooksignaal eruit. Oh, daar zo. Oké. Oké. Nou, in ieder geval, volg de blauwe rook is iets wat ik persoonlijk nog wel aan kan. Dus dat wordt super intens. Laura heeft oorbellen in. Wauw. Meisjes met oorbellen? Wat is dit voor wereld? Ik dacht dat mannen alleen oorbellen mochten dragen. Weet je wat ook een keuze is om te maken? Om in het kutfilmpje te skippen. Rot. Mutant skin dan weer rot. Met een haar erachter. Rotti. Fuck jou, rot. Oké, dan. We moeten dus daarheen. Naar het rooksignaal. Signaal. Dat is mijn beste Nederlands. Zo te zien moeten we hier natuurlijk weer zo'n ding vastmaken. Oké, we hebben dus deze video een nieuwe techniek geleerd. En ik ben er al best handig mee. Woehoe! Slow ride! Take it easy! Oké, dat ging best goed eigenlijk. Oké. En waarschijnlijk zijn er wel wat mensen die me dood willen maken. Omdat, zeg maar, overal in deze game mensen... Oh, daar zijn ze al. Oh god! Ik dacht, verwacht niet zo... Oh god! Dit is zonde. Ik kan echt de beste headshot ooit maken. De beste headshot in de geschiedenis van de headshots. Maar dat viel een beetje tegen. Deze gast heeft voor mij een automatisch wapen. Dat kunnen we wel gebruiken. Zo, lekker kistje openslaan. Twee van de twee boogonderdelen gevonden. Klinkt als een upgrade. Fuck! Jou! Man! Zo, drie schoten is het magische getal. Van fuck jou, man. Oké. Vooral dus heel veel mensen looten. Oeh, wat is dit? Wat is dit? Een boekje? Oh, wat? Moet dit in de fik of zo? Hier zit wat prikkeldraad en hier zitten onzichtbare palen. Oh! Wat? Deze hele game is flink aan de drugs. Het is een soort rare disco. Ja, ik hoor daar niet langs te kunnen. Ik moet een geniale manier verzinnen om deze stekels eruit te krijgen. En dan ligt er achter een dagboek. Hoeveel neuks denk je dat ik geef op een dagboek? Als ik een dagboek wil lezen, dan bestel ik wel Anne Frank's dagboek op fuckingbob.com. Jongen! Hier is nog een kistje. Daar zitten dan vaak schatjes in of zo. En dan kan je zeggen van, wow. Een Jägen. Had ik net nodig. Wat handig. Oké. Keep this kanaal open. Hou Serpent Gameplay ook open als je toch kanaal aan het openhouden bent. Hehehehe. Anders gaan we sluiten hoor. Ja, ik zat te denken, misschien volgende week ergens kappen met dit kanaal. Ben er helemaal klaar mee. Hallo Boeddha, what up? Ik steek even een vuurtje voor je aan. Respect. Oh, daar krijg je nog geld voor ook. Geld, experience, whatever. Room and fame en woe, glijbanen. Let the bodies hit the floor. Dit is wel cool. Ik vind het echt cool om te doen. Oké. Ik ga even een kleine tip vertellen, kijkers. Waarschijnlijk zijn hier wat vijanden. Oh my god. Dus als je niet van vijanden houdt, klik de video dan nu weg. Geef wel eens een duimpje omhoog. Want je hebt wel genoten. Oh! Oh, oké. Nou, dat is een snellere manier om beneden te komen. Oh my god. Gelukkig in deze game geef ik niet te veel neuks om alles te verzamelen en zo. Dus ja, het is niet heel erg als ik een keer wat mis, weet je wel. Dat is gewoon niks. Ik weet dat er mensen zijn die op me willen schieten, maar waar? Hier beneden is een vliegtuig. Niet dat het uitmaakt, maar het is wel waar. Heel veel touwen alle kanten op. Erg verwarrend. Ik ben zelf niet echt van dingen die verwarrend zijn. Ik wilde gewoon dat touw pakken en ik ging gewoon zo op de grond vallen en zo. Niet handig. Oké. We komen even hieruit. Hartstikke spannend natuurlijk. Vele wegen leiden naar Rome. Vele touwen leiden naar dit kutkamertje. Whatever. Zit hier vast nog wel boeven in de buurt? Altijd, joh. Altijd gezellig met die boeven. Ze leggen zelfs pijlen neer. Dus dan zijn er vast boeven in de buurt. Oh, we kunnen ook daarheen. Is het geen... Jawel. Oké, dan zijn we helemaal beneden. Fantastisch. Dit is nou net wat ik niet nodig had. Oh, wat moet ik nu met mijn leven? Goeie vraag, Rick. Goeie vraag. We kunnen hier omhoog klimmen. Ik moet even kijken waar die piloot is natuurlijk. Waar de fuck is dat blauwe rooksignaal? Nergens. Nou, dan gaan we weer naar huis. Boeien. Misschien kan ik daar nog op dat randje. Dat ziet er wel oprampbaar uit. Zo, een beetje daarop klimmen. Ga ik hierop? Oh. Je kan hier op een tonnetje gaan staan, Laura. Daar rol je zo vanaf, meid. Misschien hierop klimmen dan? Ja! Of niet? Ja, toch wel. Oké, we klimmen even hierop. Hartstikke mooi. Dat is geen ingang. Wat moet je doen met die prikkeldraad dingen? Die moeten weg te halen zijn. Alleen, hoe ook alweer? Goeie vraag. Oh, ze zijn niet gemarkeerd met een kleurtje. Dus dan kun je er voor mij niet... Oh, jawel! Dan moet je met een shotgun erheen, toch? Oh, nee. Ik krijg geen shotgun. Dan krijg je later waarschijnlijk pas een shotgun. Dan kun je in één keer zo... BAM! Zo er doorheen knallen met je shotgun. Als ik het me goed herinner. Wat ik waarschijnlijk niet doe. Oeh, vogel. Vogeleitjes. Oeh! Fuck jou, vogel en jouw kinderen. Het is mijn ei nu. Ik loop wel gewoon verder, weet je wel. Fuck geheimen ontdekken en zo. Daar geloof ik allemaal niet in.
Kijk, ik voel me een soort Assassin's Creed nu. Ik kijk uit over de stad van Rome, Venetië, waar de fuck ik ook ben. Oké, weet je wat dit precies inhoudt? Oh, wow, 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 wow. Even rustig aan, meid. Wat houdt dit precies in? Kan ik het dak eraf trekken? Ik sta er namelijk op momenteel, dus ik weet niet of het handig is. Ja, precies. Wacht, ik zie het al, ik zie het al. Daaraan. En dan vastmaken. Oh, wacht, andersom. Als we nou hier gaan staan. En dat vastmaken hieraan? Oh, ook niet. Laat me logisch, als je zeg maar deze twee aan elkaar vastbindt en dan geef je die een zetje en dan breekt zo die shit af. Nee, blijkbaar niet. Weet je, het is niet voor iedereen even logisch. Dat kan. Nog een keer proberen daarop te schieten. Misschien moet ik er gewoon vanaf een afstandje lekker aan trekken. Nee, nee. Zo maak je daken niet kapot. Na een kleine inspectie. Blijkt dat daken op andere manieren kapot gaan. We zijn in ieder geval bij een gigantische vliegtuig crash site. Altijd gezellig. Want weet je wat je hier goed kan vinden? Tassen. Een dol op tassen. Kijk dan. Ik heb alleen mijn broekzakken en zo. Oh shit, dan moet ik wel voor op E drukken trouwens. Sorry dat mijn gameplay zo kut is. Ik heb deze game legit voor deze aflevering nog geoefend. Je merkt er weinig van. Daar staan lekker veel onderdelen in. Zie je wel. Bij vliegtuigen vind je in ieder geval altijd veel onderdelen. Altijd handig. Dat is ammo, denk ik. Ja, hier is nog een kistje met wat troep erin. Voor de fans van troep. Open troep. Oké, dan. Maar je even moet letten inderdaad, als je op Q drukt, dan zie je waar je heen moet. En dan gaan we nu gewoon volop eerst daarheen, want dat zakje kun je openmaken. Oh, sorry, sorry. Ik dacht dat kan wel, mevrouw, maar nee. We kunnen eerst nog eventjes heel gauw hierheen als we willen. Echt speciaal voor de moeite. Oh shit, daar kan ik niet bij nu. Shit. Shit. Oh, hier, wacht, ik zie het al. Je moet dus zeg maar, met je pijl en boog moet je nu heel veel nieuwe trucjes doen die ik opeens niet ken. Dat is een beetje onhandig. Ja, je moet hem zo hierheen slingeren. Zo, richting dat netje. Hij moet richting het netje. Kom hier. Bitch. Oh, shit. Ik wissel iedere keer van wapens, hè. Maar de scrollknop is ook van wapen wisselen. Kom eens hier. Staat hij aan? Hij staat aan. Prachtig. Nou, dan pakken we dat kistje. Hoppakee. 2 van de 3 geweeronderdelen gevonden. Nou, goed voor jou, man. Wat is daar allemaal te doen dan? Aha. Oh, daar is de paaltje. Ja, dan kunnen we daar nog even heen. Even kijken daar wat leuks te doen is. Weet je... Ja, het is een hartstikke speciale aflevering. Ik maak hem al meteen eventjes 20 minuutjes hoor. Om te compenseren voor het gebrek aan skills. En het feit dat ik best wel hard zuig in deze game. Volgende aflevering, dames en heren. Dan kom ik terug, joh. Dan denk je, wauw. Het is alsof Rick nooit is weg geweest in deze game. Hij is geboren om deze game te spelen. Wat goed. Wat goed. Wat goed. In die volgorde. Jullie zullen 3 keer zeggen dat ik heel goed ben. Judas. Morgen zal je 3 keer zeggen dat je mij niet kent. Kijker. Voor morgen zou je 3 keer zeggen dat ik vet goed ben in deze game. Wat? Weet ik veel. Eens even kijken. Oh, ja, dat is een val. Dat is een valkuil. Daar wil je niet invallen hoor. Zo, een beetje klimmen. Oeh, nee, dat doe ik allemaal niet. Hier, ammunitie. Heb ik allemaal niet nodig, weet je. Ik schiet zo vaak raak. Ik heb kogels te veel. Het is best wel zielig eigenlijk. Oh, ik heb hier een kamp. Dan kunnen we even wapens in elkaar flitsen. Platsen. We hebben dus nu namelijk iets. Ik weet niet wat het menu allemaal aan het doen is. Menu, wat doe je? Wat de fuck is dit? Ja, oké, okay, cool. Wat de fuck is dit? Oké, okay, ik druk gewoon op enter. What? Waarom ga je nou dingen spiegelen? Wat de fuck is dit? Ik denk dat die game drugs op heeft, jongens. Ik denk niet dat dit hoort. Wauw. What the fuck? De game deed al raar, hoor. Opeens spiegelbeeld. En klik ik ergens op en dan dit. Ik denk dat dit het perfecte moment is. Om de video te beëindigen. Dankjewel voor het kijken van deze aflevering. Tot de volgende aflevering. Wil je gewoon verder gaan met Tomb Raider. En hopelijk iets minder lag en gekke troep. Dit is niet echt lag, dit is gewoon raar. Dit is gewoon echt dat je denkt van nou. Dit is niet de bedoeling. Dus dankjewel voor het kijken van deze aflevering. Kijk zeker de volgende aflevering weer in de avonturen van Laura. Daar gaat het namelijk wel goed. En daar hebben we hier geen last van. Wel een leuk plaatje hoor, daar niet van. Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende aflevering. Doei!